Voor de simmer bezocht Tadema het 50 jaar oude familiebedrijf nog te redden, maar een reorganisatie. De helft van het personeel kreeg doordien. Ja, we wisten natuurlijk dat het slecht ging, want we hadden voor de vakantie al een sociaal plan afsluiten. Dus de cijfers waren slecht. Maar ja, je hoopt dan dat er toch de oude portefeuille weer wat onderloopt en dat ze dan nog correct door de tiert komen. Dat is dus net gebeurd en van het jeddere sociale plan blijft niet meer roer. Bij het bedrijf ben ze verslaan. Geen één wil voor de camera reageren. Tadema had ik een bedrijf in Greens. Dat blijft voor eerst bestaan. Het vakbond denkt dat de kans op een terugstart van het failliete Tadema Ljouwert liets is. Een bouwbedrijf is zo volwaardig als een oude portefeuille. Nou, als de oude portefeuille net vol is en de orders die erin zitten, daar zit weinig winst op. Ja, dan zijn er weinig partijen die zeggen, daar stap ik in. Het is volop crisis in de bouw. Bouwgroep Heerenveen, Burggraaf, Noppert Jereveen. Het ene na het oren grote bouwbedrijf gaat de laatste maand failliet. Als vakbond zeven het al 2 jaar, de crisis in de bouw duurt te lang. Op een gegeven moment ben ze uit gereorganiseerd en dan krijgen we de faillissementen. En ik denk dat we daar nou middenin zitten op dit moment. Als de architecten betekenen hierin, en ik zeg wel, het is krek een bevalling, het duurt ongeveer 9 maanden en dan hij weer herstel. Maar de architecten zijn nog net onttekenen, dus we gaan 9 maanden nog in herstel.